Het worden van de morgen even. En dan heb ik het over de zinnen. Maar die zinnen komen dan toch terug. En dan is het een betere dag als juster. Juster wie het kil, wie het donker. En joet, die zinnen erbij. En dan merk je dat die temperaturen oprennen. En de komende dagen, ja, dan hebben we toch wel simmertemperaturen. Maar stabiel wil het nog net worden. Joen en vannacht. Flinke opklarings. Ja, kom eens op mist of mistbanken. Dus een waarschuwing voor het verkeer en de temperaturen 8 tot 10 graden. De wind wat meer uit het matte eerst maar zwak of matig. En dan morgen een simmerdag. Een volle simmerdag. Maar zinnen, flink wat zinnen. Ik nog wel bewolking en de temperaturen mooi er wijzen. 20 tot 24 graden. Een prima dag voor het stroom. En dan de wind uit het eerste tot het zuidoosten mooi en die is zwak of matig. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Waanzin. Ik denk dat we met rein of lichte rein beginnen. Daarna een droge periode. Daarna nog een aantal buien. Misschien wel met tonger. Ik had nog net onjoen. Maar de temperaturen binnen nog wel heeg. Zo'n 22 graden simmerwarmte. En die 22 graden heb ik staan op tongetje. Maar nog altijd een aantal buien. Ik wil weer zinnen. Maar stabiel, ik zei het al, is het net. En op vrijdag, het wordt een dag met een temperatuur om bij de 20 graden heen. Dus een warme dag. Maar ik weer buien en de zinnen erbij. En ik denk dat het sneeuwen een echt wie het de dag wordt. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.